zie je in die zin echt meer als geluidskunstenaar dan als podcastmaker? Ik vind geluidskunstenaar ook wel zo'n heftige sticker. Meteen weer zo heel diep om op mijn niche in, toch? Ja, ik denk dat als ik dat zeg tegen mensen om mij voor te stellen van ik ben Neling, ik ben geluidskunstenaar, dat mensen dan denken dat ik met aluminiumfolie en een microfoon zit. Wat ik wel volgens mij kan horen in sommige afleveringen dat is van soms jullie. ook Dat je gedaan. maar podcastmaker, dat vind ik... Terwijl, dat zeg ik dan nu wel vaak, maar dat voelt ook een beetje... Je weet ook niet wat je daarmee zegt tegen iemand. Want voor hetzelfde geld begrijpt hij daaruit dat ik 2 microfoons aanzet en uren praat. radiomaker? Maar dan denken mensen dat je radio presenteert op de radio, dus dat klopt ook niet meer. Audio storyteller, dan voel ik mij zo'n Marketeer? corporate start-up meid. Dat is, ja, dus ik vertel verhalen in audio, dan denk ik, dat is het ook wel niet, maar ja. Dus, het maakt het niet uit natuurlijk. Nee. Een radio producer in podcastland betekent de maker. Ja. Terwijl een radioproducent vanuit de filmgedachte betekent degene die de regisseur in staat stelt zijn kunst uit te oefenen. Ja. De definities zijn er gelukkig nog steeds niet. Nee, daarom. Maar tegelijkertijd moeten jullie wel je werk gefinancierd krijgen. Moet het wel, is dat Is er in die zin een industrie waar je naartoe beweegt? Waarvan je denkt, dat wat wij maken, dat kan ik daar... Binnen die context krijgen wij de meeste ruimte of de beste feedback. Of het meeste, ik weet niet waar je behoefte aan hebt in die zin. Tot nu toe hangen wij nog steeds heel erg af van de omroep. In Nederland dan, alhoewel dat Vlaanderen begint ook te komen. Maar wij kunnen niet in Vlaanderen aanvragen bij een grote instantie als het NPO. Maar we krijgen nu... Het is ons wel de afgelopen jaren gelukt om aan beide kanten van de grens fondsen te verzamelen. Maar het blijft wel een samenstelling van allemaal potjes en partners die dan ook vaak nog een sticker erop en nog meer die richting. Dus dat is zeker nog altijd, als het gaat om verdienmodel, als mensen mij die vraag stellen, denk ik, ja, verdienmodel, het is nog altijd gratis te beluisteren. Dus dat is nog altijd de financiële complexe structuren waar dat we in zitten. Ja. Ik kan daar niets over zeggen, behalve ik wil eruit. Maar dat is nog niet... Ja, die dag ga ik niet bedenken wat dat verdienmodel moet worden. Nee. Interessant. Nou ja, ik bedoel, het is voor journalistiek, voor documentaire, van nieuws tot kunst zijn er vele antwoorden op die vraag. Ja. Jullie zitten ergens in dat schemagebied. Maar en in dat opzicht helpt het wel dat we bij vele instanties kunnen aankloppen. We zijn zowel journalistiek als artistiek. Maar dan vaak net niet journalistiek genoeg voor een journalistiek fonds of te journalistiek voor een artistieker omgeving. Jullie passen nergens, maar kunnen wel overal aanvragen. Ja, soms met succes en soms net daarom vallen we ertussen. Ja.